Lekker. En dan rest de vraag, wat doe je met nog 2 kratten appels? Appelstroop maken. Een onmisbaar ingrediënt in mijn geliefkoosde zuurvlees. Geen appelstroop, geen zuurvlees. Ik ga dat niet op de klassieke manier doen. Dan ga je de appels tot moes koken en dat pers je uit en dat sap vang je af. En dat ga je inkoken. Dat ga ik niet doen. Ik ga het in de fruitpers doen, waardoor ik meteen met het sap kan beginnen. En ja, het eigenlijk niet veel meer voorstelt dan inkoken van het zooitje. Nou, gaan we doen. Sap, appelsap met veel schuim, maar dat schuim kun je er gewoon in laten zitten, in de pan inkoken, dat schuim verdwijnt vanzelf. Nou, een flinke pan vol appelsap en dat gaan we inkoken. Mijn appelsap kookt nu ongeveer een uurtje en je ziet wat er gebeurd is, het is flink gereduceerd, maar wat er vooral ook gebeurd is, het is meer zoet geworden. Echt. Dus goede raad, gooi niet meteen suiker erbij, want dat is helemaal niet nodig, blijkt. Ongeveer 2 uur heeft het nu gekookt op vrij hoog vuur. En ja, dat sap is enorm gereduceerd. Het schuimt nu ook als een gek. En het is nu echt stroperig aan het worden, stilaan. En nu moet je ook niet meer de hond gaan uitlaten, nu moet je erbij blijven, want dat gaat opeens heel hard. En hou er rekening mee dat tijdens het afkoelen wordt die stroop nog veel dikker. Echt, dat scheelt heel veel, daar sta je van te kijken. Dus je moet ook niet te lang blijven inkoken. Geweldig, echt geweldig en heel erg zoet. Het vuur is uit en dit is de dikte die ik nu heb. En die ga ik even controleren met een proefje. Maar het ziet er schitterend uit. En je ziet ook dat je er niet heel veel aan overhoudt. Zo'n hele pan is waarschijnlijk 1 potje stroop. Ik heb al gezegd dat die stroop nog veel dikker wordt tijdens het afkoelen. En om er nou voor te zorgen dat je hem niet te ver inkookt, kun je beter even een testje doen. Als je nou een heel eind bent, pak je dat een klein proefje. Zet je 10 minuten in de koelkast, laat je het even opstijven en dan kun je zien of die dik genoeg wordt. En als dat niet zo is, dan ga je gewoon nog even verder. Na 10 minuutjes in de koelkast is die stroop heel stroperig geworden. Een steriele pot en dan van appels naar appelsap, een hele pan vol, naar 1 potje stroop in 3 uur tijd. Maar dit is zo verschrikkelijk lekker. En ik woon dan weliswaar in Noord-Holland, dus strikt genomen zijn de appeltjes uit mijn tuin Noord-Hollandse appeltjes. Maar ik ga dit toch, omdat ik geboren en getogen ben in Limburg, gewoon Limburgse appelstroop noemen. Echt goed gedaan.